2, 3, 4. De virus zit de kruislieving van de magic. Zie je zo dat snart doet dat en we nu zitten mee. Alle verbindingen wil gaan, zijn we samen zo. Meer als je niet samen doet, zo groot ben je ook. Bij de zicht of bij de bouw en goed verkeerd. Maar alles oproept is hoe dat doet er heen. Doet zich sneller dan mensen verkeerd. Virus hadden mensen. Und alle 2, 3, 4. De sterven branchen, al hongersnood. Andere vragen zich als grootst, vast zaubertoon. De vraag in leven was broekt nog een krankheid. Schudden op is versen, zij is branchen. Leven zich of het bouw ik goed verdeeld. Bij alles oproept is hoe de doet verheen. Doet zich sneller dan met net verkeerd. Virus hadden mensen. Und alle 2, 3, 4. Men hat mega angst voor corona. Medium duikt heen, hoe het ouder staat. Hadden doels met goed vooraf, hij is broeg het koud. Profiteer de duik gewoon aan, was is dat snow bij de bouw. Tijdens zich op de bouw niet goed gekleed. Alles oproept is om het doel weer heen. Doet zich meer dan met net verkeerd. Virus hadden mensen.